slechte begin van de dag kan ik echt niet hebben. Ik ben een rondje wezen rijden om toestemming te vragen. Vogeltjesseizoen, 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 vogeltjesseizoen. Dus ik ben uiteindelijk naar een recreatieplas gegaan. Met een beetje zand en een beetje gras. En dan ben ik daar maar gaan zoeken. Maar zoeken zal ik. Nou ja, in ieder geval mijn eerste vondst, 5 cent. Tja, wat moet ik nou, hè? Ik heb eigenlijk geen zin om nog een keer te verkassen. Ik heb al een half Randstad rondgereden. En ja, dit leek me eigenlijk gewoon een hartstikke leuk plekje. En er moet hier echt wel wat liggen. Maar ja, dit veld hier, oh, dat ligt helemaal vol met vlugeldopjes, bierdopjes, treklipjes, folie, noem het allemaal maar op. Dus ik zal toch een strategie moeten gaan bedenken om de snoepjes ertussen uit te halen. Vooralsnog is het helemaal niks. Helemaal niks. Ja, die wil je eten hebben. Eet smakelijk. Jammer gans, dan gaat je salade. Ik ben zwaar aan het zoeken en het zoeken en het zoeken. En nou vind ik dan in ieder geval nog een doodskopje. Ik was vrij vandaag, maar toch nog een doodskopje. Ja, wie zal het zeggen? Een doodskopje. Een knaller van een signaal. En het leek wel helemaal op niks. Maar ik denk dat het een haaklip is. Met wat steentjes en versieringen. Ik ga hem even afspoelen in het water. Even kijken of het wat is. Kijk, dat is het voordeel van langs het water zoeken. Nou, ik heb even twee handen nodig. Nou, we zijn eruit. Het is een haarklip met wat steentjes en wat tierenlatijntjes en wat versieringjes. Hartstikke leuk. Hè? Je hebt er geen moer aan, maar je vindt in ieder geval iets. Ik bedoel, ik was net 2 uur bezig met niks vinden. Ja, dan word je er wel een beetje moedeloos van. Dus dan is iets in ieder geval beter dan niets. Zien jullie hem leggen? Ja, ik heb mijn pinpointer op stil staan. Horen. Ja. Ik heb mijn pinpointer op stilstaan, want er lopen hier zoveel mensen, dus ik probeer dat een beetje voor mezelf te houden. Hier ligt een muntje. Eens even kijken wat het is. Oh, een age coin. Kon je sigaretjes mee halen? Ik denk een visloodje. Gok ik zo. Redelijk zwaar. Voor de rest zie ik geen enkele andere bedoeling ervoor. Vislootje. Ja, je gaat op een gegeven moment alles filmen, hè? Een musketonhaak. Hele lichte, dus ik denk van de sleutelhanger. Nog maar een visloodje voor de verandering. Ah, deze is best wel groot. Best nog wel een heel ding. Wauw, man, je wilt bijna niet geloven. Zo. 20 centjes. Die lag mooi bovenop. Haha. Haha. Ik ga ermee stoppen. Ik heb genoeg gezocht. Ik ben heel lang bezig geweest voor een redelijk schrale opbrengst. Neemt niet weg dat ik onwijs lekker gezocht heb en lekker gewandeld heb. Ik heb mensen gesproken, ik heb een beetje natuur gezien. Ik loop lekker tussen de vogeltjes. Dus er is helemaal niets mis mee. Maar dit is wel de keiharde realiteit als het om metaaldetectie gaat. Je kan namelijk niet altijd de 6 gooien.
Kijk, heel veel troepjes. En ik heb mijn zak met troepjes al een keer of drie in de container gegooid. Dus dit is eigenlijk van het laatste half uurtje. Ontzettend veel troep. En dit is de opbrengst van de hele dag. Een hangertje, twee loodjes, een paar muntjes. Deze was dan wel grappig. Een beetje creepy hoofd. Op zich wel leuk. Maar voor de rest gewoon heel veel troep. Ondanks ik het heel erg belangrijk vind om de keiharde realiteit over metaaldetectie ook af en toe in beeld te brengen, zal de video voor de sensatiezoekers misschien wat minder interessant zijn. Maar ik denk wel dat het een goede les is voor de mensen die denken dat je altijd maar wat vindt. Dat is niet waar. En ik denk dat het juist bemoedigend werkt naar beginnende zoekers die dit heel vaak meemaken en denken van hoe kan het nou dat een ander altijd heel veel vindt en ik niet. Dat is niet waar. Ook ik heb van die dagen ertussen zitten dat je gewoon wat minder vindt. Zorg dat je je verwachtingen niet te hoog legt. Dat houdt de hobby leuk. Zorg dat je geniet van de andere dingen eromheen. En wees blij met de kleine vondsten die je ook hebt. Dan ben je gewoon altijd leuk bezig. En dan maakt het niet zo heel veel meer uit. Vond je deze video nou leuk? Vergeet dan niet een duimpje omhoog te doen.